Vorige week heeft de Tweede Kamer besloten dat er in de gehele horeca niet meer gerookt mag worden. Dit betekent dat er ook niet meer gerookt mag worden in kleine cafés, alleen nog maar in aparte rookruimtes. Wij gaan kijken wat de café-eigenaars daarvan vinden. Dat er een rookverbod komt, die is er al een tijd hoor. Vanaf 2007 meen ik me te herinneren, een rookverbod. Alleen het is nu aangescherpt. Het was eerst met uitzondering van cafés waar de eigenaar alleen achter de bar staat en de ruimte, de vloerruimte zeg maar, de oppervlakte niet hoger is dan 70 vierkante meter. Dat is dus zeg maar een soort gedoogconstructie geweest. En mits je ook, zoals in dit café, een rookruimte creëert. Want die wet is bedoeld, de basis van die wet is ter bescherming van het personeel. Dat zij recht hebben op een rookvrije werkplek, zoals dat heet. Ik heb ook controle gehad, 2,5 jaar geleden ongeveer. En toen zei ik ook tegen die man, maar stel nou dat je iemand bij je hebt werken, als dat zo is, en die rookt zelf. Toen gaf hij als antwoord, ja, we moeten de mensen ook een beetje tegen zichzelf beschermen. Ja, het kan. Wat vindt u ervan dat er niet meer gerookt kan worden? Heel erg. Heel erg? Ja. Kunt u daar wat over vertellen? Waarom? Ja, normaal kijken is de overheid beslist over mijn mening. Hè? Ik ben de baas, ik moet even zeggen ja, mag gerookt of niet. Ik investeer, niet de overheid. Nee. Ik betaal de overheid. Ik betaal de overheid dat mijn zaak open is. Ik betaal de overheid voor alles. Hè? Voor de horecaschappen, alles, belasting, dat is allemaal. Hè? Dus ja, ik vind persoonlijk een biertje zonder sigaretje, dat kan niet. Precies als een vrouw op een bed zonder vrouw. Ja, wat moet ik met een grote bed? Als ik met een vrouw of mijn vriendin niet bij heb. Daar horen niets voor. Hè? Dus straks als ik moet ik met mijn eigen vrouw wippen, hè? Dan moet ik de overheid even de stemmen vragen. Mag of dat mag niet. Dat hoort gewoon niet. Dus en wat voor invloed denkt u dat het heeft op uw café? Ja, dat gaat heel slecht met de horeca. Ja? Dat gaat heel slecht met de horeca. Dus ja.